Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joerts mij een bijzondere gast om de tafel. Hij zit al 40 jaar in de klezmermuziek. Treedt regelmatig op in binnen- en buitenland. Wen het in Frankrijk, maar weet Nederland ook nog wel degelijk te vinden. Want het is een echte ljouter. Groeit op het wetter van de potmarge notabene. En hij doet op dit stuits 40 jaar jubileum. Los een aantal zalen, meest luid verkocht. En ik ben blij dat hij er is. Jaap Mulder, welkom. Graag. Ik ben graag, dankjewel. Goedemorgen, Willem. Hoe is het? Goed, een beetje moe voor alles, maar we houden er net op de been. Maar een ontzettend mooie tour gaat hier in Nederland. Nog 1 concert te gaan in Amsterdam volgende week. En dan wenden wij de Steven weer naar Frankrijk. Ja. Wat doet hij? Hing het wat in de tuin om? Best er aan het musiceren? Wauw. Hoe is het leven in Frankrijk? Nou ja, kijk, heel veel mensen denken, zo'n vertrekverhaal. Je verkoopt een huis goed, je gaat met 3 ton in je zak naar Frankrijk en je zingt het luid. In mijn geval ging dat niet op, want ik had een huurhuisje, een mooi huurhuis aan de gracht in Gouda. Maar mijn huurbaas heeft dat geld opgestroken, dus ik kon dat niet meenemen. Dus ik moet gewoon aan de bak.
Ik ben ook nog geen 67. En die Fransen vinden het heel raar. Maar ja, wij zijn direct van Akiet begonnen met in het toerisme wat te werken. Huizen onderhouden, verhuringen regelen. Daarnaast ben ik natuurlijk naastig op zoek gegaan naar muzikanten. Ik vond eerst een hele mooie internationale ploeg, waar wij een soort van project hebben gedaan rond liedjes die met moord te maken hadden. En voor mij was dat wel een soort een stap in het duister. Want het was muziek die ik nooit gespeeld had. Het ging om popmuziek. Maar ik heb wel een beetje mijn eigen dingen ook ingebracht. Maar dat was ontzettend leuk. Een soort van murder ballads of zo. Ja. Alles wat er mee te maken had. Dus ik ging popmuziek spelen. Maar wel op tuba, bas, klarinet, accordeon. Dus wel mijn instrumenten. Ja, dus dat heb ik gedaan. En toen kwam er dus een periode dat we niet aan de bak konden. En toen hebben we onszelf moeten uitvinden. Toen zijn we een mobiele koffie- en thee-caravan begonnen. Voor op de markten in Frankrijk. Maar ook met een beetje trendy dingen zoals chai latte, matcha, kombucha, zelfgemaakte iced teas van Bissap. Nou, dat is een groot succes. Dus daar konden we ook wat geld mee verdienen. En onlangs ben ik 2 geweldige muzici tegengekomen. Een accordeonist. Die is gewoon accordeon. En een oude Parijzenaar die in de professionele punkwereld heeft gespeeld, maar dan met blazers. Dus punk met trombone en tuba. Beetje de Kift-achtige. Ja, precies. Zo één. En dat is mijn tuba-speler nu. En ik word nu meegenomen door hun. En dat is fijn. Ik krijg elke dag appjes van kun je dan en kun je dan. Want die jongens hebben al hun eigen netwerk in heel Frankrijk. Dus het is ook niet dat ik nu beperkt ben tot mijn regiootje. Maar ik ga naar Tulle, naar Brive, naar Bourges, naar weet ik wat allemaal. Dus dat gaat lopen. En daarnaast had ik de grote eer om uitgekozen te worden door het departement. Voor een concertreeks die het departement gratis aanbiedt aan kleine dorpjes om de muziek te promoten. Die zijn gratis toegankelijk, maar de bespeler heeft gewoon een goed gage. En daar kunnen honderden mensen op inschrijven. En uiteindelijk worden er 40 items gekozen die dan mogen roleren. En ik was uitgekozen met mijn Nickelodeon, met mijn filmmuziekverhaal. En daar kan ik nu mee aan de bak. En dat is een groot succes. Hoe is het om muzikant in Frankrijk te wijzen? Als het vergelijkt is met Nederland of misschien Friesland zelfs? Nederland, Friesland, dat is al een verschil. Nee. Laten we stellen dat het is een warm bad. In die zin van in Nederland, zelfs onlangs nog werd mij de vraag gesteld van en wat doe je nu echt? Die vraag wordt mij in Frankrijk niet gesteld. Want je bent gewoon artiest. Men ziet wat je doet. Men ziet dat jij hebt geïnvesteerd en dat je doet iets wat iemand anders niet kan. En daar heb je geen tijd om overdag nog bij de bank te werken of weet ik wat anders. Dus die mentaliteit is wel heel verschillend. Maar het publiek, ik bedoel, je brengt muziek, je probeert mensen in het hart te raken. Mensen zijn vaak tranen toe geroerd. Ik bedoel, dat heb je overal. En mijn Friese publiek is natuurlijk wel het mooiste. Ik bedoel, we stonden afgelopen vrijdag met mijn nieuwe band Hey Rekati bij Gerda in Oldenborn. Ja, dat is een warm bad. Maar er zitten ook mensen die je ook al kennen van bijna 40 jaar. Weet je nog, ik was bij dat optreden. Ja, dat is schitterend. Ja, maar dus bij zo'n land als muzikant, als createur in Frankrijk dus. Dat viel dus wel goed. Ja, want de artiest heeft ook een status. Kijk, wij ZZP'ertjes in Nederland, wij mogen wel betalen, maar we krijgen niks van de overheid. Als ik mijn hand afhak morgen, dan ben ik gewoon de lul, zeg maar. Dan kan ik de bijstand in. In Frankrijk heb je de zogenaamde intermittent. Intermittent is een status dat jij, wanneer jij in een jaar 40 optredens hebt gedaan voor een redelijk gage, en je kunt het aantonen, dan krijg je van overheidswegen een status waardoor jouw rechtszekerheid gewaarborgd is. Dat wil zeggen, mocht je morgen je hand afhakken, dan heb je een minimumuitkering van €800 per maand. Je hebt een gratis ziektekostenverzekering. Niks met eigen risico's, dat soort zaken. Je kunt je wel bijverzekeren, maar in principe is dat een hele goede basisverzekering. Plus, als jouw omzet meer is dan 10.000 per jaar, dan bouw je ook nog pensioen op. Niet verder vertellen. Nee. Want dan gaat iedereen naar Frankrijk. Maar ik ben nu bezig. En dat is een soort staatspensioen dan? Ja, staatspensioen. Ja, je werkt er ook voor. Hè? Mensen moeten niet vergeten. Ik bedoel, ik heb 40 jaar keihard gewerkt. Vraag eens aan mijn vrouw en mijn kinderen. 24 uur per dag, 7 dagen lang. Ben je aan de bak om iets te doen wat er niet is.
je maakt niet gebruik van een bedrijf waar je in werkt. Hè? Je bent niet ergens een laagje in een bedrijf. Hè? Nee, je moet het allemaal zelf doen. En uiteindelijk sta je aan het eind van de rit sta je met lege handen. Tenzij je natuurlijk een goed lopende cd-verkoop hebt. Dat kan nog wel een beetje werken. Maar in ons geval is dat natuurlijk niet heel. Dus men ziet in Frankrijk de waarde van kunst. En dat moet in Nederland veranderen. Kunst heeft waarde voor het welbevinden van de mensen. Is het ooit Oors-West? In Frankrijk. Nou, we hadden over 40 jaar muzikant, klezmer en Jaap Mulder. Nou, laten we zeggen dat Biedt in het begin Oors? de relatie overheid-kunst is alleen maar verslechterd. Hè. We hebben daar een paar figuren gehad op dat ministerie die liever kwijt dan rijk waren. Ik bedoel, in die zin is die mentaliteit er altijd al wel aanwezig geweest. Kijk, we hebben het mooie beleefd dat we publiek hadden en dat we uit publieksinkomsten genoeg genereren om ons brood te verdienen en om mooie dingen te maken. En dat is dankzij het publiek. Maar niet dankzij de overheid. En de Franse overheid heeft toch een bepaalde verantwoordelijkheid. Ook heeft altijd nog iets van opvoeden. Rousseau zit toch in het DNA van de Fransman tot nu toe. Kun je het merken dat mensen daar toch meer om muziek doorgaan? Dat er een bloeiender muziekscene is? Werkt dat in wervend opzicht? Ik heb een dorpje, 2.500 mensen. We hebben een bloeiende muziekschool. Een bloeiende muziekschool. En men zegt er is een zeer groot percentage van de kinderen van Emoutier, van mijn dorpje, die een muziekinstrument spelen. Ik heb er zelf een beetje aan meegedaan. Ik heb een aantal jongetjes, buurtgenootjes, 6, 7 jaar bij mij op muziekles gehad. Maar dat was gewoon ontdekken. We hebben alle instrumenten uit de kast. We hebben zelf de piano gedemonteerd, zodat we een soort van soundscape konden maken met al die snaren. Ze hebben alles kunnen ontdekken, zeg maar. En de ene speelt nu trompet. Die had een soort natuurlijk ambitie van trompet. En de ander is saxofoon gaan spelen. En dit is gewoon een culturele basisgevoel. Wel, ja, dat is mooi. Van waar zelf les hoor? Ik heb even les gehad van een leerling van het conservatorium. Naam ontschiet me nu even. Toen van een meneer Antonisse, die gaf les bij de PDT-harmonie. Ik heb nog een half jaar les gehad op het conservatorium. Van de dirigent van het Fries Jeugdorkest. Maar wij konden niet zo goed samen door één deur. Van de Weert en ik. Dus dat was na een half jaar wel bekeken. Maar mijn interesse ging ook niet naar klassieke muziek of zo. En hij wilde mij echt hij wilde mij daarin hebben. Ja, toen al lag mijn interesse bij Oost-Europese volksmuziek. Daar was geen enkele. Had hij ook geen kennis van. Dus voor mij viel er niks te halen bij het conservatorium. Dus na een half jaar ben ik weer weggegaan. Ja. En dus autodidact verder. Ja. Louter, potmarge, opgroeid, arkje. Ja. Wanneer kun je je in ieder geval nog herinneren dat de eerste muzikale klanken ergens hoe dat wetterskal? Nou ja, en dat is ook wel grappig. Je moet niet vergeten, de jaren 60 in Nederland hadden wij nog een hele brede muzieksmaak op de radio. Daar kwamen de Duitse slagers binnen, maar heel veel Franse chansons. Bij mij thuis, ik kan me heel goed, mijn moeder, die had die radio aan en Edith Piaf die knalde en ik verstond iets van zoals mama appelsappen. Rien de rien, non je ne knette rien. Weet je wel. Maar Brel, Piaf, Montand, alles kwam het huis binnen. En dat was een beetje mijn eerste aanraking met muziek. Een beetje bewust. Dat was wel de Franse chanson. En dat was ook op de radio gewoon. Hè. Dus, en dat was het eerste bewuste aanraking komen met Oost-Europese muziek was de oude grammofoon van mijn overgrootmoeder Leni van der Zee. Die overleed in 1964. En mijn vader bracht die grammofoon bij ons thuis. En die zette hem op de kinderkamer neer. En daar, in die platen, daar zat Hongaarse zigeunermuziek in. Ja, daar was ik meteen helemaal weg van. Ik heb 2 dingen hoor. Ik draaide en de Messiah van Handel. ik vond het geweldig. En daarnaast de Hongaarse zigeunermuziek. Die 2 dingen. En dat zijn eigenlijk nog steeds een beetje de 2 poten van mijn muziekkeus, smaak. En dat nummer dat heette Heyerekati. En dat heb ik pas onlangs weer
teruggevonden. Ik was helemaal vergeten. Er kwam een kist met spullen van een tante uit Nieuw-Zeeland. En daar zat een plaatje in. Op kant A, Bessarabianke, Jiddisch. Kant B, Heyerekati. Toen dacht ik, nou ja, moet je nog een duidelijker aanleiding hebben. Dus toen ik een nieuwe band ging beginnen, was dat de naam. En een van de eerste stukken die we gingen repeteren was Heyerekati. En daar heb ik ook een opname van. Prachtig, mooi. Het verhaal van 40 hier in de klezmer muziek. We zetten nu het eind met Nigun for Peace, is ik het dan goed? Ja, de Nigun for Peace. Wat voor stuk wie dat, wat we draaien kregen? Dat is een stuk Chassidische synagogale muziek. Zeg maar, op de helft van de 19e eeuw ontstond er een soort secte, een Joodse secte in Oost-Europa. Het Chassidisme. En het Chassidisme bedreef mystiek. En de mystiek werd beleefd door zang en dans. En hun leider, Baal Shem Tov, die zei van de enige manier om tot God te geraken is door de muziek. Ik kan het alleen maar mee eens zijn. Ik heb het zelf een keer meegemaakt op een bruiloft in Den Haag. Rabijn Soetendorp was daar en die nodigde ons uit om met hem een nigun ter wereld te brengen. Want zo gebeurt het. De rabbi krijgt iets van boven, een melodie zit in zijn hoofd, raakt niet meer kwijt. En die gaat hij dan op een gegeven moment zingen in de synagoge. En de gemeente gaat mee. En zo leert de gemeente die melodie. Hij zei, de gemeente kent het nog niet. Vandaag wil ik die melodie naar buiten brengen. Willen jullie mij daarbij helpen? Ik zei, ja, maar wij kennen de muziek ook niet. Hij zei, geef niet, ik ga zingen en jullie improviseren maar mee. Dus hij gaat zingen. En de bas pakt de bas, de accordeon de akkoord en ik een melodie en zo. Zo vormt zich dat langzaam. En mensen pikken dat op, gaan een beetje mee neurien. Op een gegeven moment gaan ze dansen en wordt luider en luider en wordt intenser en intenser en het wordt opgezweet op een gegeven moment. Ja, dan op dat moment heb ik, als niet-gelovige, heb ik iets gevoeld van mystiek. En of dat nou is omdat je dan in die gemeenschap al die energie voelt en in Joodse kring ontkom je er niet aan dat er altijd een herinnering is aan wat er gebeurd is en het gemis gevoelbaar is van zij die er niet zijn. En tranen. Nou, dat is die muziek. En die muziek volgens die Chassiden heeft gewoon kracht. En als we met elkaar deze melodieën zingen, als we met elkaar over de hele wereld deze muziek zingen, dan gebeurt er iets in de kosmos. Daar ben ik van overtuigd. Muziek is de grootste kracht die we mensen hebben. Want het komt binnen terwijl we baby zijn. We wiegen ons kind. Het kind wordt rustig van muziek. En de bejaarde die aan Alzheimer lijdt en niets meer weet, die kunnen we nog een mooi moment bezorgen door te musiceren, te zingen voor ze. Als ik mijn schoonmoeder in de auto heb en ik begin oude liedjes te zingen, dan komt ze helemaal tot leven. Het zet vaak de raam naar het is de herinneringen, luikje dat open gaat. Het loekje gaat riepen. Hè? En het is het laatste luikje dat dicht gaat. Ja. Dat is muziek. We gaan echt draaien. Roemenië. Roemenië. Ja, voor mij is dat het iconische stuk wat alles in zich heeft, wat Jiddische muziek is, wat de geschiedenis zegt. Toen ik in Roemenië was, wisten de Roemenen helemaal niks van Jiddische cultuur. Die snapten niks. Maar de Jidden die zingen over Roemenië. En dit is een stuk uit een musical die gemaakt is in Amerika voor een Jiddisch publiek on Broadway. En het heeft voor mij alle emotie, maar ook alle gein en alle, de energie van de Jiddische muziek.
Karnatskele polka, Roemenië. Je fijn amor, la la, Aziz, una feine. Door zu weinen ist vergnügen. Was die dus hartlos das ganze kriegen. Mama liegen, ab ich der Rahmen, a Karnatsele, und a gläsle Wein. Ai, Rumeneschki, ai, Bulgareschki, ai, Molvenieschki, ai, Dajeschki. In Rumänien ist doch geht, finken Sorgen weiß man nicht. Wein trinkt man überall, man verweist mit Kirchgewalt. Hey, digge, digge, da, digge, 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 da, hey, digge, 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 da, hey, digge, digge, da, digge, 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 da, hey, digge, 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 da. In Rumänien ist doch geht, finken Deiges weiß man nicht. Wein trinkt man schmeckt zu spät, man verweist mit Köster Welt. Hey, digge, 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 da, da, di, hey, digge, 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 da, di, da, hey, digge, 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 da, da, di, hey, digge, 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 da. Häufig gewaltig, wenn wir schicken, Lippen bringt zum Mama liegen. Tanzen fest, ich bist du still, ja, wenn ich esse, Paddler seilen. Zimbel, riddig-dig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dig-dei. Als du Zimbel feiern, besser kann nicht sein. Wir vergnügen, nur du bist rein. Trinken Wein und essen Mandelliga. Wer ist geschweigen, weil wir ja, du bist mich schicken. Zimbel, riddig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dei, Zimbel, riddig-dig-dig-dei. Oh, es ist super feiern, besser kann nicht sein. Ah, ihr vergnügen, nur Rumänien sein. Dai, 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 dai. Und du dumme Ausschraubst, macht der Kuckuckskoffelschabs. Diese Klasse wird umgekommen, hat der schöne linke Sommer. Heute wird keiner ihm ganz soll, das geblinde Gräser, jo, setz, riddig-dig-dig-dei, setz, riddig-dig-dig-dei, setz, riddig-dig-dig-dei, setz, riddig-dig-dig-dei. Ach, das ist noch feier, besser kann nicht sein. Hey, ihr vergnügen, nur Rumänien sein. Dai, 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 Morscherei, Mumme, kommen die beste Religion und Mumme, Morscherei, Mumme, Spielrad, der Kissel in die Stil. Und die Mädel leben bloß, und sie will nicht, los, Rumeneski, Bulgareski, Moldaweski, Eski, setz, ja, dig-dig-dig-dei, setz, ja, dig-dig-dig-dei, setz, ja, dig-dig-dig-dei, setz, ja, dig-dig-dig-dei. Ah, setz ein Bachaier, besser kann nicht sein. Ah, ja, vergnügen, nur Rumänien sein. Dai, dai, dai. Rumänien ist ein Land, das ist eine feine, schöne Karnatskele. Oi, die Weiber Rumänien! Das ist ein Messiah, besser kann nicht sein. Hey, ihr vergnügen, nur Rumänien sein. Roemenië, Roemenië. Prachtig mooi. Ja, het leeft. Het is mooie muziek. En het had alles te kijken met mijn gast van Jaap Mulder. Want die zit 40 hier in de klasmuziek. Dat viert hij maar een soort tournee. Ja,
bliet te streven best, ja, want 40 jaar klezmermuziek in een oerke proppen, dat is onmogelijk. Dat is onmogelijk. Maar laten we toch een aantal dingen even uitpikken. Dit noem ik. Wat is het verhaal hiervan? Het is het verhaal van de emigratie. Hè? Het verhaal van de Joodse mensen uit Rusland die steeds meer in de verdrukking komen aan het eind van de 19e eeuw. Er is een revolutie op komst. Je voelt oorlogsdreiging. Dus die mensen die emigreren naar Amerika. Daar zit een heel groot contingent Oost-Europese Joden on Second Avenue. En die hebben gewoon ook vermaak nodig. Dus er komen ook muzikanten uit Oost-Europa. En ja, het heeft ook een hele grote nostalgische waarde. Want dit is een nummer, het is een musical nummer van Broadway uit de jaren 20. En dat gaat over Roemenië. Dat er toch mooie tijden waren in Roemenië. Met mooie vrouwen, met lekker eten. Het is niet allemaal een groot tranendal. Maar dit is de aanzet tot de Amerikaanse musical. Want de Amerikaanse musical is ook door Joodse muzikanten eigenlijk uitgevonden. Omdat die Jieden steeds meer die zijn Amerikaans geworden. Er zijn steeds meer Engelse teksten ertussen. Je had een hele mooie tussenvorm met Jinglish. Hey, come closer to the microphone. Wel, dat is helemaal. En dan een liedje over Cockeyed Jenny en dat soort dingen. Hele scrabeuze dingen. Prachtig mooi. Maar dat geeft uiteindelijk... Dat eindigt bij de... Hoe heet het? West Side Story. Dat is eigenlijk het einde van de hele ontwikkeling van de Jiddische musical. De opnames zelf trouwens, hoe bestem je onder gang West? Ja, het zit in het kader van mijn Nickelodeon, dus ik doe alles zelf. Ik speel alle instrumenten zelf, alle blazers. Maar ik dacht van hij moet... maar dit weer een puur Jaap Mulder productie. Ja, helemaal. Ja. Ik dacht van ik moet even voorkomen dat je te veel aan rechten kwijt bent. Dus, nee, maar ik denk van hoe moet ik dit doen? Dit gaat steeds sneller. Ik moet het aan een computer trekken. Dat vind ik veel te koud. Nee, ik ben achter de piano gezeten. Ik heb gewoon alles gezongen. Alle melodietjes gezongen, alle teksten gezongen. En zo geprobeerd een natuurlijke lijn te maken. En dat is mijn guide geworden voor alle andere instrumenten. Contrabas, alles zit erin. Het is analoog mogelijk, maar kind dus. Ja, eigenlijk. Behalve de contrabas, moet ik zeggen. Die komt uit mijn Aerophone, mijn Roland Aerophone. Dat is een digitale saxofoon. En er zit een prachtig mooi contrabas in. Ik denk van die is zo mooi. Die gooi ik maar. Dus ik heb hem wel geblazen, maar er kwam een bas uit. Klezmermuziek, 40 jaar. Wat is voor jou de definitie van klezmermuziek? Ik bedoel, ik kijk heel Wikipedia-achtig uitlezen van muziek uit het eerste en het midden van Europa. Het is ontstaan. Elke instrumentale muziek, hè? Ja, maar laat ik maar gewoon de essentie nemen. Wat in feite om gaat en wat een kader creëert om muziek te maken. Dat kader wordt gecreëerd door een naam. En de naam is klezmer, maar het zijn 2 Hebreeuwse woorden. Kele en zemer. Ja, het ene is ark, hè? Gereedschap. Gereedschap, ja, juist, ark. En het andere is lied. Ja, muziek. Ja, muziek. Dus maar het lied dat is heel belangrijk. De vocale elementen erin is heel belangrijk. Je zingt op je instrument. Maar klezmer is toch begonnen als een instrumentaal muziek? Maar ik ben nog niet klaar. Oh, sorry. Dus de essentie is, je zingt op je instrument. Als je kunt zingen op je instrument, dan houdt het in dat je boven de materie staat. Dat het woord instrument is niks anders dan een manier waarop om iets tot uiting te brengen. Je hebt een boodschap, je hebt een emotie, die emotie weer naar buiten brengen. Daar heb je een instrument voor nodig. Dat is de klarinet of de viool. En als jij boven de materie staat en jouw ziel kunt geven zonder daar enig iets tussen zit, dan gaat het door die muziek. En dat is een beetje de essentie van mijn gevoel voor klezmer. Dat je in staat bent om een gedachte door te geven in zijn meest pure vorm. En dat sluit weer aan bij dat chassidisme. Want ik denk van die muziek raakt de mensen, heeft ook helende krachten. En in feite kun je dit format dus loslaten op heel veel muziek. Mijn oudste zoon uit de tweede leg, is een geweldige drummer. Die speelde in een metalband. Je weet wel van die helikopterritmes. We gingen vaak mee naar dan had hij weer een contest, weer zo'n wedstrijd in wie het snelst en het hardst kon. Maar die jongens die stonden wel met dat gevoel te spelen. Die hadden die beheersten instrumenten, die gaven hun ziel en zaligheid. En als je dat doet, dan kom je heel dicht wat bij die essentie van muziek. Want het gaat van het hart naar hart. En daar gaat het om. En voor mij, mijn idioom is dan de Oost-Europese muziek. En dat is natuurlijk traditioneel, is klezmer natuurlijk van basis Oost-Europese muziek. Heeft niets, maar ook helemaal niets te maken met Israël.
En ik heb een documentaire mogen maken over Jiddische cultuur in Israël. En ik ben tot slotsom gekomen dat op zijn best de Israëlische overheid het Jiddisch heeft genegeerd. Op zijn best. Dus dat heeft er helemaal niks mee te maken. Het is een Oost-Europese stijl, mengvorm van traditionele volksmelodieën, Roemeens, Bulgaars, Russisch, Pools, in een grote melting pot met neshomme. En neshomme is een Jiddisch woord voor ziel. Je speelt met ziel. Klezmermuzikanten spelen met hun ziel. Dat kan niet anders, want je bent je elk moment ook bewust van de geschiedenis. Als je niet weet wat voor geschiedenis erachter zit, dan kun je in mijn ogen niet echt, zeg maar, het nirwana bereiken van de klezmer. Du vertelt eigenlijk constant weer een verhaal. Ja, natuurlijk. Het is een verhaal. Het is het verhaal van onrecht. Het verhaal van verdrukking. Het verhaal van op de vlucht zijn. Het verhaal van ook verhaal van een mooie cultuur. Van verhalen, het verhaal van verhalen vertellen. Basje Visinger, Chaim Potok. Noem ze maar op, die schrijvers. Ik bedoel, het is een... En daarom was ik eigenlijk wel een beetje boos toen ik in Israël was. Dat die enorme cultuur, die Jiddische cultuur, die hoogstaand was, die grote geesten voortgebracht heeft, dat die eigenlijk tot nul verklaard werd. Mocht niet meer. Ik interviewde een oude dame van 84 in de kibbutz. Zij vertelde, ze kwam uit de Holocaust. Ze had niemand meer. Iedereen was dood. Ze stapte... Ik schiet nog vol als ik het vertel. Zij stapt op de bus in Jeruzalem. Vraagt een kaartje in Jiddisch. Wordt de bus uitgeflikkerd. Zij staat ook te huilen. Zo diep gaat het. Dus de mensen raakten niet alleen hun verleden kwijt, maar ook hun cultuur. En waar wollen ze daar in Israël neer van witten dan? Wat is de spanning? Dat moest Hebreeuws. Ja. Dus het Zionisme. Het moest één volk, één nieuw. Eenvormigheid, eenduidigheid. Ja, precies. Ja. Natuurlijk is er wel Jiddisch muziek. Ik bedoel, het bloedkruid waar het niet gaan kan. Maar ik heb het on the ground. Ben ik het tegengekomen. Kleine zaaltjes, weggestopt. Het museum voor Jiddische cultuur zit onder het busstation in Tel Aviv in een soort van bunker. En elke keer dwarft het stof van het plafond als er weer een bus vertrekt. Hij krijgt, Mandy Kahan, de directeur, die krijgt alleen maar geld uit Amerika. Hij krijgt geen sou. En daar liggen glossies. Daar zie je gewoon een cultuur die levend was. Tijdschriften, alles ging over sport, ging over vrije tijd. Het ging overal. Het was een moderne maatschappij. En wij moeten ervan af dat we altijd denken dat het één groot tranendal was. Het was dat niet. Natuurlijk was het ook ellende. Maar er was ook een hoogstaande cultuur. En dat is het verhaal wat erachter zit. Een cultuur die fysiek vermoord is. En die later cultureel verneind is, echt ontkend is. En dat is ook in Israël een heel groot drama voor de oudere generatie. Gelukkig spreekt u de taal nog, van de muziek in ieder geval. Nog een beetje Jiddisch. Ik spreek alles wat die mama losje naar voor. Heb ik in muziek draaien? Nou ja, de titel voel al een paar keer, want die nijste groep hast er naar verneemd. Ja. Wat kunnen we verder zeggen over deze opname van Harry Kati? Nou, die heb ik ook in het kader van mijn Nickelodeon gemaakt, omdat we tot dusver geen goede opnames hadden. Dus ook ik heb alles weer gespeeld. Zo, hij is lekker rechtenvrij.
Harriet Cathy, als ik het goed uitspreek in Ja. ieder geval. We Ja, draaien ja, het. Mooie opname van ja. Jaap Mulder, Joert, mijn gast. 40 jaar klezmermuziek. Dat door de muziek was zijn carrière. We kunnen helaas net alles vertellen. Daar is het programma nog net lang genoeg voor. Toch even nu die klezmermuziek op hemzelf als genre, zeg maar. Zoals naar de jazz, de blues, de popmuziek. Dan kist er eigenlijk bijna vaak het decennium jaren van welke ontwikkeling die muziek maken had. Het gaat altijd linksom, rechtsom, rechtdoor. Ja. Hoe zit dat met de klezmer? Ja, eigenlijk hetzelfde wel. Hè? Kijk, als je kijkt naar... het is eigenlijk ontstaan in de 17e eeuw. In Oost-Europa. Dus het instrumentarium was ook Oost-Europees. Het was een beetje à la wat daar normaal was. En dat was een strijkersensemble. Hè? De bas werd gespeeld door een soort van cello die het droeg. De piano was een hakkenbord. Dat was nou zo. En dan meestal alleen maar violen. Dat was het originele, traditionele instrumentarium van de muziek in Oost-Europa. Maar ook dus van de klezmermuzikanten. Ik denk nog wat van bewaarden mij horen. Had ze ooit de muziek op schrift zetten? Nee, dat is Ik ben er omschreeuwings. Want we hebben toch geen loodsopnames uit die tijd, hè? Nee, die zijn er niet. Er zijn wel beschrijvingen van. En er hebben zelfs, en dat is wel heel mooi, ook orkesten bestaan die uit vrouwen bestonden. In de 19e eeuw. In Rusland. Prachtig mooi. Maar wat ze precies spelen... Ja, Nou ja, wat ze spelen is in principe wel wat overgedragen is. Hè. Dat was natuurlijk een mondelinge overlevering. Dus die muziek, zeg maar, die uiteindelijk meegenomen is naar Amerika... in de hoofden van de solisten, van de clarinetisten en de violisten, de fluitisten. Wat in hun hoofden zat, was in feite dat hele arsenaal wat er ooit geweest was. Nu is er gelukkig 1 archief ontdekt na de val van de muur in Kiev. Er is het een en ander wel opgeschreven. Er is een etnomusicoloog geweest in Rusland die aan het einde van de 19e eeuw een hele rondreis heeft gemaakt door Rusland. En zoveel mogelijk materiaal heeft Beregovsky was dat. Meneer Beregovsky heeft het allemaal genoteerd. Dus daar is gelukkig een archief boven water gekomen waar ook stukken in zaten die we nog niet kenden. Maar 90% is toch wel verloren gegaan of meegenomen naar Amerika. En ook in Europa zijn wel plaatopnames gemaakt. Maar ons grote geluk is dat de commercie in Amerika al zodanig draaide dat daar waren al theaters, er waren al shows. En er was de behoefte om het vast te leggen. En gelukkig, daar was de opkomende plaatindustrie. De bakkelieten platen. En die zijn weer bewaard gebleven in het Jivo in New York. En dat is eigenlijk pas weer teruggevonden in de jaren 70. En toen zijn groepen als de Klezmorim, Klezmatics, Kapelje, die vonden die schat. Want niemand had eigenlijk een grootvader of een vader die deze muziek speelde. Iedereen was wees, muzikaal wees. Maar godzijdank, die platen, daar konden we horen hoe Naftot Brandwijn, hoe Dave Taras, hoe Schwartz, hoe die gespeeld hebben. En die hadden al hun eigen stijl. Dus wat je zegt over stijlen in de klezmermuziek, dat was heel erg gebonden aan de uitvoerder, de solist. De solist had heel veel vrijheid om zijn eigen interpretatie, maar ook zijn eigen repertoire. Heel veel stukken zijn gekoppeld aan de naam van de solist. En daarmee kun je ook de kenmerken, typische manier van spelen van die solisten. Dave Taras is heel mooi, vloeiend. Speelt hij heel verzorgd. Ja, de man had een klassieke opleiding, dat hoor je. Terwijl Brandwijn, die kwam uit de wijnkelders van Galicië. Die had het edele handwerk tussen de hoeren geleerd. En dat is een heel andere stijl. Het is baf, baf, baf. Dat is knallen. Dat is emotie. En ik ben een heel groot liefhebber van Brandwijn. Niet vanwege dat zijn naam erg eer aan deed. Maar meer om zijn gewoon avontuurlijke stijl. Sterk staccato, wat ik ook heb dankzij het feit dat we allebei als trompetist zijn begonnen. Waardoor je toch een heel ander soort van articulatie ontwikkelt dan wanneer je gewoon keurig met klarinet begint. Is er een crossover uiteindelijk West bij klezmer en oren soort van muziek? Ik zeg altijd maar, klezmer is beweging en dat past zich aan de situatie, de tijd, de omgeving, muzikale omgeving. En we kunnen echt wel stellen, en ook naar veel onderzoeken, dat er geen jazz was geweest, waren het niet dankzij die hele instroom van Oost-Europese muzikanten. En heb ik het niet alleen over Jiddische muzikanten, maar heb ik het ook over Zigeunermuzikanten. Want laten we wel wezen, de verminderde akkoorden, het improviseren, dat is een Zigeunerdingetje. Dat kenden wij helemaal niet in de westerse muziek. En dat gekoppeld aan de ritmiek van de Negro Americans. Mag ik dat zeggen? Nou ja, de blues, ja. de soul. Precies. Nou ja, uiteindelijk het volksmuziek. ook volksmuziek. En dat kwam allemaal in die meltingpot bij elkaar.
Die vrijheid van improviseren, de harmonieën uit Oost-Europa. En natuurlijk die creativiteit, want laten we wel wezen, de hele showbiz uit de jaren 20. Het waren jedden. Ze vermomden zich wel als Amerikanen. Jimmy Kahn, ik bedoel, van Berlin, maar Stan Getz heet echt gewoon Stanley Gajewski. Ja, Bernstein, Gershwin, noem ze maar op. Allemaal, stuk voor stuk, kwamen ze uit Oost-Europa. Ja. Dus de klezmer heeft zelf heel veel invloed gehad op de moderne. En zeker op de moderne, de kleinkunst. Cabaret was ook een Jiddische vorm. Die floreerde in Warschau en Boekarest. Daar zijn heel veel liedjes van overgebleven, die we gelukkig wel hebben. Dus die Jiddische cultuur heeft heel veel invloed gehad op zeg maar de kleinkunst, de muziek met een kleine K. Zoals men dat dan gaat. Maar ook de podiummuziek, de show. Het komt allemaal daar vandaan. Had het die een protte moeite kost om het die eigen te maken? Want er zijn natuurlijk twee dingen. Er is de techniek. En er is, was toen zeist, de ziel van de muziek, maar is die eigen meidje. Wat voor verhaal vertellen ze mij met die instrument? Maar ook het technische deel. Had u dat protte moeite kost? Eigenlijk niet. Maar ik had het grote voordeel dat ik al heel snel in contact kwam met mensen die al wat langer met Oost-Europese muziek bezig waren. Maar dan hier in Leeuwarden. Hè, dan mag die instrumenten, de begon met trompet, maar het die eigen meid. Ik heb niet voor niks die trompet aan de wil gehangen. Niet omdat ik het niet kon. Ik bedoel, ik speelde allemaal klassieke muziek op dat ding. Ik speelde complete opera's mee. Dus ik kon het wel. Maar mijn gevoel ging uit naar die klarinet. En wat blijkt, in mijn familie zit een heel contingent aan klarinetisten, waar mij nooit iets van verteld was. Hoe weet je dat? Want u had nogal wat muzikale voorouders. Via mijn grootmoeder was zij familie van de Zee. En dat is een complete muzikale familie. Van de Patijntjes, van Co van de Zee. Dat was haar neef. Die speelde bij de Ramblers. Die heeft samengewerkt met Ramses Shaffi, met Lex Goudsmit. Die heeft samengewerkt met een Jiddische zangeres, waar ik nog mee samengewerkt heb. Mijn familie heeft nooit iets gezegd. Terwijl mijn opa en opa waren hartstikke trots als Co langskwam. Co kwam graag bij mijn grootouders. Fluitist. En ik vind het nu allemaal op internet. Willy Bril, daar werkte hij hem samen. Hij maakte met die poppenspeler, die Friese poppenspeler. Hoe heet die man? Posma? Een hele beroemde poppenspeler. Werkte hij mee samen met Willy Bril, een Jiddische zangeres en dichteres. Ik denk, het zat alleen mijn familie. En ze hebben nooit iets gezegd. Ja. En er zitten sowieso vier. Bijna een beetje als verraad, hè? Ja, bijna wel. En er zijn 4, 5 klarinetisten ook in die familie. En ik heb nu mijn familie herontdekt. En ik ben vorige week bij een concert geweest van een achter, ik weet ik veel. Die speelde klarinet. Amateur, maar hartstikke verdienstelijk. En die werd doodzenuwachtig toen ze zag dat ik er was. Ik zei, alsjeblieft, speel. En ze was de enige, en dat vond ik wel heel mooi, de enige die het hoofd speelde. Ik denk, toch een echte. Er was een heel soort muziek bij nou. Ja. Welk nummer vies dat we nou draaien matten? Nou kijk, ik denk, de meeste mensen hebben moeite om naar klezmer te luisteren. Want ze worden er zenuwachtig van. En je moet het zien, je moet het meemaken, je moet het voelen, je moet dansen. Dit is niet radiomuziek. Ik denk, wat heeft die klezmer mij nog gebracht? Nou, het heeft me iets heel moois gebracht. Namelijk ook contact met geschiedenis. En een van de allermooiste programma's die we ooit gebracht hebben met die Goyim was het programma Glansberg. Het was het verhaal van Norbert Glansberg. Een Joodse componist die vanuit Galicië en Berlijn een enorme carrière in Parijs terechtkomt. In de oorlog door Piaf wordt gered van de Duitsers. En aan het eind van zijn leven schrijft hij een serie liederen. Maakt hij een piano met zang. Maakt hij composities, de zogenaamde Holocaust liederen. En die lieder kreeg ik van Harry Koning, oud-intendant van de Opera van Aken, met de opdracht om iets mee te doen. Heel moeilijk, zware stof. Ik denk, wat moet ik hiermee? Heeft 2 jaar onder mijn kussen gelegen. Tot op een nacht ik een Eureka-gevoel had. Omdat ik een artikel las in een Duitse krant over Norbert. Waarin zijn leven verteld werd. En toen heb ik een stuk geschreven over zijn leven. Waar al die muziek in paste. Zodat de zwaarte er een beetje uitging. Want zijn teksten uit de kampen. Gesmokkeld. Op viltjes. Op stukjes berkenbast. Alles van dat soort. Maar die zijn zo indringend. En wat ik wil laten horen is een lied. Wat voor mij het ultieme liefdeslied is. Want de vraag is. Wat zeg je, wat schrijf je aan je geliefde als je weet dat je morgen dood bent? Want deze man wist dat hij dood was de volgende dag. Dat hij opgehangen zou worden. En die schreef dit lied. Greta. Anderen hab ich manche Vers geschrieben.
zeugt es nicht von kleinerer Kraft im Leben. Geh ich nicht als Schuldner von dir fort. O Geliebte, ungemessen war die Liebe, die uns zwei verband. Über ihr hab ich das Wort vergessen, weil jeder Tag uns in ihr fand. Denkst du an das Blut in deiner Lunge? Sprichst du von der Luft, die dich umgibt? Nein, ich hab dich nicht besungen. Ich hab dich nur geliebt. Müsste ich dich nicht noch viele sagen, jede Stunde nimmt vom letzten fort. Und doch fühle ich die letzten Tage kaum ein Wort. Dir verschuldet in so viele Dinge, seh ich ruhig doch das Ende nah. Nichts blieb so, wie wir zusammen gingen, von den Größten bis zu den Geringen, ungesagt und ungefragt. Ungesagt und ungedaan. Die laatste zin. Ja, die laatste zin, ja. Alles wat ongezegd, ongevraagd en ongedaan blijft. Als het leven stopt. Ongelooflijk, hè? Best 40 jaar onderwijs. En elke toon rekt hij nog, hè? Ja, maar dat is muziek. Muziek is een kunst in de tijd. Ik heb mijn oudste zoon uit de eerste leg. Die is professor mathematica in Zweden. En ik was gevraagd van, hoe lang duurt muziek? Wat is de tijd die jij hebt om het op te nemen? Is dat een fractie van een seconde? Is dat een milliseconde? Hoe lang is dat? En ik denk, de kracht van de muziek is dat je eventjes in het ultieme nu zit. Wij mensen van nu, we zijn het helemaal kwijt om in het nu te zijn. Wij vliegen maar over achteraan. We moeten van alles. Even, kijk, mediteren is ook iets van in het absolute nu zijn. Dat er helemaal niks is. En ik denk dat muziek je even brengt naar het absolute niets. Want je kunt niet vaststellen hoe lang het duurt. Oké, als je dat niet kunt vaststellen, is het dus het absolute. Je wordt even meegenomen in het. Want je bent ook even weg, als het goed is. Je bent er gewoon even niet. En dat is ook een recht wat ons langzaam ontnomen wordt. Het recht om er even niet te zijn. Wij moeten continu online zijn. We moeten continu. Je zegt, ik word er zo moe van. Iedereen met die telefoon. En allemaal maar denken dat we zo belangrijk zijn. Omdat we even niet bereikbaar zijn. Ik ben mijn telefoon kwijt geweest. 3 weken op vakantie. Ik heb 5 boeken gelezen. Ja. Ik heb me verrijkt. Ik denk, en ook ik hou het niet vol. We laten u ze opjagen. Ja, en val ook weer in die valkuil. Ook zelf, hè? Natuurlijk. Ook zelf, we doen het zelf. En denk van,
Ik waan me dan een beetje bewust. Maar ook ik val in die valkuil. Ik moet het ding gewoon kapot trappen. Weg ermee. Lees een boek. En maatje muziek. Maar, nou, dat zeg ik. Ik heb nu 400 kinderen voor mijn neus gehad deze weken weer met een soort gedenkingsprogramma wat zijn wortels wel heeft in de Tweede Wereldoorlog, maar wat veel verder gaat. Wat gaat over de wortels die er liggen aan oorlog. Wat in feite gewoon het maken van onderscheid is. Wat leidt tot discriminatie, wat leidt tot proliferatie, wat stigmatisering, wat leidt tot demoralisatie. Maar dat begint bij onszelf. En dat is heel mooi om in zo'n klas dan zelf al de antwoorden te krijgen van hoe kun je mensen onderscheiden? Uiterlijk. Hè? Nou, dan komt alles natuurlijk langs. Religie, land, taal, maar ook arm, rijk, vrouw, man, gender. Alles komt langs. Ik zit er dan bewust van ben dat je dat niet toestaat. Maar dat je eerst een mens wil ontmoeten. In de ogen kijken. Ik zei, maar dan kun je niet zo makkelijk boos worden. Hè? Ik zei, wij typen allemaal heel snel dingetjes. Zonder enige gevoel. En we kunnen oorlog ontketen omdat we net de verkeerde dingen typen. Maar we moeten praten. Liefst nog muziek maken met elkaar. En daar kom je op dat soort conclusies met de kinderen. En dat is magnifiek. En is daarin klezmer juist zo mooi, omdat achter elk klezmer verhaal zit inhoud, er zit een emotie, er zit een persoonlijkheid. Ik hou van dingen die niet heel duidelijk bovenop liggen, maar die eronder zitten. Dus het is, wat zij zien bij mij is een film met muziek waarin een stukje van die Glansberg zit, met een Nederlandse tekst. Gewoon een lullaby. Er zit een stuk Jiddische muziek in met Russische filmbeelden. Er zit een animatie in, ook Russisch, over luciferhoutjes die uit elkaar gehaald worden omdat ze een verschillend kleurtje kopje hebben. Er wordt een grens getrokken, er komen soldaatjes, er valt een slachtoffer, de oorlog begint en het ultieme wapen wordt gelanceerd, het luciferdoosje. Maar ja, ze zijn allemaal brandbaar. En dan trekken de kinderen de conclusie van, meneer, oorlog kent geen overwinnaars. Nee, dat is een hele goede conclusie. Niet voor ons gewone mensen. Wij hebben niets aan oorlog. Als ik morgen een Russische muzikant tegenkom en een Oekraïner, dan gaan wij muziek maken. Daar hebben we het nergens over, want wij hebben niks anders nodig. En mensen moeten achterkomen dat ze niet zoveel nodig hebben. Het is niet gek gemaakt worden om van alles nodig te hebben. Waardoor je greedy wordt. En daarom zijn deze workshops zo, en ik doe ze al meer dan 10 jaar. Ik word elk jaar weer gevraagd door de school in Gouda. En ik doe het helaas alleen maar in Gouda. En laatst was er een leerkracht. Die zei tegen de kinderen, jongens, 10 jaar geleden zat ik in jullie stoel. Toen heb ik het gezien. En ik beloof jullie, er komen momenten in je leven, dan denk je aan vandaag terug. Dan herken je dingen. Nu denk je van, hartstikke leuk. Of niet. Maar er zitten dingen in die de rest van je leven bijblijven. Klezmer, waar leeft het op dit stuit? Amerika. Maar het is nooit groot geworden. Hè. Ik bedoel, nu hebben we in Nederland alleen nog maar, denk wat een beetje aan de weg timmert, is de Amsterdam Klezmer Band. Ja. Die gaat als een spier, maar dat is ook het enige wat mensen. Joop van der Linden, fysieke muzikant. Ja, hartstikke goed. Ja. Geweldig. Jan van Strien. Ik volg ze. Prachtig wat ze allemaal doen. Maar ben je dat uitzonderingen dus? Ja, joh. Ja. Kijk, we hebben met de Goyim een schitterende carrière gehad die als een speer begon. Nou ja, internationaal. Maar ook in 1993 stonden we al bij de NCV op tv. Al heel snel platen. En die eerste 10 jaar, zeg maar tot 2003, tot ons programma Ergens. 100 theatersoptredens. Ik bedoel in een jaar. Ja, met volle bak. Volle bak. Met Benteke Haan, 1200 man in Oosterpoort. Nou, in die tijd zijn wij niet echt slechter geworden of zo. Maar we raken wel ons publiek kwijt. Want toen wij begonnen, we waren natuurlijk jonge dertigers, eind 20ers, was ons publiek al een beetje 40, 50, weet je wel. Nou ja, oké, ik ben 65, dus stel er maar bij op. Dus ik speelde met Herikati afgelopen zondag in Heilo, 300 man. Hartstikke mooi. Ja, wel veel grijze bolletjes. Dus er moet weer. En wat de Amsterdam Klezmer goed heeft gedaan, hebben die hele tijd dat wij zeg maar in theater zaten, zij zijn begonnen in 96 of zo, zaten zij in die jongere circuits. Hebben iets meer poppy, iets meer makkelijker te. Dat zeg je Job ook al. Amsterdam Klezmer is een feestje. Ook voor bruiloft en partijen als het ware. Terwijl ik altijd nog.
ik wil het mijn publiek niet altijd te makkelijk maken. En dat is soms wel eens tegen mezelf in. Ik ben niet commercieel. Het laatste programma met die Goyim Gein was best moeilijk. Maar het was omdat ik er een boodschap... Er zat voor mij... de essentie van Jiddische cultuur zat erin. Maar als dat niet aankomt, dan is dat heel lastig. En we speelden in Hoorn en de theaterdirecteur komt naar me toe. Hij zei, ik wil je een compliment maken. Hij zei, ik vond het schitterend. En weet je wat het mooiste compliment is? Ik zei, nee. Er zijn mensen die zijn in de pauze weggelopen. Hij zei, weet je waarom ik dit compliment maak? Hij zei, dit gaat weer ergens over. Ik zei, het wordt tegenwoordig allemaal veel te makkelijk. Maar ik zie graag dat mensen reacties vertonen. Ja, rekken worden dus. En... In Amsterdam speelden we in het Hol van de Leeuw. Bertje Asfaltcomplex. Er komen mensen, Joodse mensen, na afloop naar me toe en zeggen van, nou, dit is... En dat is niet gelogen. Dit is de mooiste Jiddische voorstelling die ik de laatste jaren heb gezien. Want dit ging ergens over. Maar het zat niet aan de oppervlakte, het zat eronder. En dat was ook voor mijn medespelers net een brug te ver. Dat is dan wel eens een ding die ik doe. Ik denk van achteraf, oké, commercieel had ik beter een lekker dansbaar programma kunnen spelen. En dat hebben we ook gedaan. Door wat we het laatst deden met die 9 man. Je hebt het gezien. Dat is geweldig. Het is feest. Ja. Maar ja, de jongens gaan ook allemaal de kant uit. En op een gegeven moment is dat ook weer voorbij. Dus zeg maar, het is niet groot. Er is nog wel publiek. En met Herikati ga ik toch meer de zigeunerkant uit. Ik heb er nog wel een beetje bij. Maar ik merk het ook met de Franse chansons. Het is meer Jaap Mulder. Mag ik eerlijk zeggen. Die daar staat met zijn. En ik heb mijn gelukkig collega's om me heen die het tot nu toe nog allemaal prachtig mooi vinden. En het publiek ook, want het ging werkelijk afgelopen zondag uit zijn dak. En daar heb ik bewijs van. En 40 jaar voorbij flying, had ik het idee of niet? Ja, met schitterende dingen, jongen. Echt. 4 keer naar Budapest, een festival. Naar Amerika, naar New York. Om daar bij het neusje van de zalm van de klezmer van Amerika mee te mogen doen met de fotoreportage. Omdat die Goyim voor hun een van de grote promotors is geweest van een klezmer in Europa. En wij willen ons... we zijn daar nooit zo mee bezig. En we hebben ook niet zo'n beeld van wat er buiten over ons leeft. Er wordt wel veel over je gekletst en gezegd, denk ik. Maar dat was een heel mooi compliment. En verder ik heb 3 documentaires mogen maken. Ook van Omroep Friesland over de Joodse Leeuwarden. Ik heb met de Joodse Omroep heeft mij gevraagd om een serie te maken over Jiddische cultuur in de wereld. Nou, magnifiek mooi. Ik ben met de Omroep naar Roemenië geweest. Begrafenis Harry Mulisch. Ik heb een film gemaakt, Tommy. Van een toneelstuk, omdat het in de tijd van de lockdowns was, waar we niet konden optreden. We hebben een film gemaakt. Een prachtig verhaal over een jongetje van 3. Een prachtig verhaal, aangrijpend verhaal van een jongetje van 3 dat zijn verjaardag viert in Theresienstadt. Hij overleeft het uiteindelijk, zijn ouders niet. En later komt dat boekje boven, een tekenboek wat zijn vader voor hem getekend heeft voor zijn 3e verjaardag. En dat is een verhaal van 1 dag, maar gewoon ontzettend. En dan mocht ik met mijn zoon Ruben mocht ik de muziek erbij maken. Dat zijn hoogtepunten. Sowieso spelen met mijn zoons is voor mij een van de mooiste dingen, omdat ze uiteindelijk moet je heel blij zijn dat je kinderen met je het podium willen. Ik heb ze echt niet gedwongen, hoor. Echt niet. Nee. En zeker onze drummer die in de metal zat, die moest er helemaal niks van hebben. Maar die zag een paar keer voorstelling en dacht van, nou... Zit toch wel wat in? Er zit wel wat in. Ja. En uiteindelijk, het programma over Vladimir Vysotsky, dat is natuurlijk een oude rocker eigenlijk. En toen hebben we een programma gemaakt over onszelf. Een beetje autobiografisch. En toen kwam ik een tekst tegen van Menno Wigman, de dichter, die helaas overleden is. En dat ging eigenlijk over wat er nu met onze ouderen aan de hand is. Die enorme golf van Alzheimer. Een enorme golf van aftakeling. En Menno had een lied geschreven, Kamer 421, over zijn moeder. En ik dacht, het is heel mooi. Ik heb toen de euvele moed gehad om het te veranderen in vader. Omdat het ging over vaders- en zonenprogramma. Ik heb de muziek bijgeschreven. Ik heb een opname gemaakt met de jongens en toen hem opgestuurd. Zo van Menno, wat mag dit? Vind je er wat van? En ik kreeg een prachtig mooi mailtje terug. Van Menno schreef, dankzij de muziek had hij meerdere lagen in zijn tekst ontdekt. Die hij daarvoor nog niet had. Waar hij niet van wist dat hij erin zat. En ik mocht er inderdaad vader van maken. Maar nu heb ik het weer teruggebracht naar moeder. Want mijn moeder zit nu hier in Leeuwarden in de situatie dat het langzaam, nu er wel sneller bergafwaarts gaat. Ze raken alles kwijt. En Menno heeft dat zo ongelooflijk mooi beschreven. En ik heb daar het lied Kamer 421 van gemaakt. Dank u wel.
Mijn moeder gaat kapot, ze heeft een hok. Nog net geen kist waar zij haar stoel bepist. En steeds dezelfde dag uitzicht op een boom die vol met vogels zit. En geen daarvan die zijn verwekker kent. En geen daarvan die zijn verwekker kent. Ik ben al meer dan 40 jaar haar zoon. En zoek haar op, maar weet niet wie ik groet. Zij heeft me voorgelezen, ingestopt. Zij wankelt, hapert, stopt, ze gaat kapot. Geen dier zegt men dat aan zijn moeder denkt. Geen dier zegt men dat aan zijn moeder denkt. Ik lepel bevend eten in haar mond. En weet haast zeker dat zij mij nog kent.